zich een bel? Oh, bezoek alleen na afspraak. Hey. Rondewaal. Och, kon je niet doen alsjeblieft. Hoi, ik vind dit een fantastische... Ik kom net uit bed. Echt hoor. Ja, dat zou zomaar kunnen. Ja. Ik moest net eigenlijk een beetje lachen, Ja. want nou moet ik een beetje lachen, want Oh. er staat rond, er staat bezoek alleen na afspraak. Ja. Ja. Ja, maar daar zien we niet van. Oh, daar zie je niet van. Nee, we zien van de toevallige ontmoetingen. Ja. Ik zie het, ja. Wist er in die vreemde tijd ook een of andere Nee. martial arts... Ik ben eigenlijk net uit bed. Ja, heel laat ik lag heel laat in bed. Heel laat in bed. heel laat. Heel laat in bed. Had dat een bepaalde reden, Ron? Ik zat nog televisie te kijken. Nog de? Naar de televisie te kijken. Oh, Ik ging pas om 5:30 naar bed. goeiedag. Ja, ja. Wat is er rond in tijd dan voor spectaculairs op de televisie? Ja, eigenlijk niks, want de hele nacht was eigenlijk geen televisie te kijken. Maar ik zat wat op internet en op een gegeven moment deed de televisie het weer. Ik dacht, dan ga ik toch nog even kijken. Oh, ja. En maar Ron, rijdt de auto vandaag? Ja, die reed ook nog, ja. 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 Ik vroeg me net af, wie gijst er mij door de wasstraat? Niet. Oh, Dan kun je gewoon met de tuinslang in de kraal spuiten. kijk. Ja. Als er iets te veel mos op begint te groeien, dan... Ja, als het een keer hard regent, dan reed ik even een keer rond. Ja. Is dat een kunstwerk wat nog altijd in ontwikkeling is? Nee, nog niet meer. Daar nog plekt niet er meer. niks meer bij, Nee, hè? nee. Daar kan niet veel meer bij nu. Het zit een beetje vol nu. Is dat tien leven? Kunstenaar zien? Ja, dat is alles wat ik doe. En? Ja. Ja, en wat vrijwilligerswerk. Maar kent ze leven als kunstenaar? Nee. De gemeente springt bij, laat ik het zo zeggen. Oh. Ja. Maar ben ze altijd kunstenaar geweest? Nee, ik heb nog heel lang gewoon in het bedrijf gewerkt. Maar dat doe ik eigenlijk al 10 jaar niet meer. En wanneer ontdekte Stig voor het eerst in zichzelf een kunstenaar? Oh, ik ben eigenlijk in 2004 weer begonnen. Maar ja, vroeger kon ik wel aardig tekenen, maar je hebt een heel tijdje stilgestaan, laat ik het zo zeggen. In 2004 ben ik weer begonnen. En waarom met de stilgestaan? Ja, allerlei redenen. Ik was met heel andere dingen bezig. In het bedrijfsleven aan het werken. Ja. En waarom duidt ze dat niet meer? Ja, door zingen is dat afgelopen. Dus nu doe ik alleen nog wat vrijwilligerswerk daarneven. Ja. Ja. Ziekte, Ja. krank, Ja. zoals wij zeggen. Oh, krank, krank zei je. Ja. Maar Ja. dan denk ik dat dat dan wel ernstig was. Ja. En Ja. dat heeft ze nog steeds? Ja, nog steeds, ja. Moet ik vragen wat er aan mankeert? Nee, eigenlijk niet. Oké. Daar ga ik niet over uit. Nou, Nee. waar wil ze het wel over hebben? Hoe wil jij het over hebben? Nou ja, ik vind, zoals tegen woens, Ja, dat vind ik altijd leuk. oké. Want dat brengt kleur in de straat. Ja, Dat geeft aan dat hij immers woont. Die door een bepaalde bril, ook ja, al ziet hij er vrij gewoon uit een bril van die, ja, naar de wereld kijkt. ja, En natuurlijk krijg je op zo'n dingen veel reacties. ja. Maar daar zijn ook veel dingen in opdracht.
Want er staat hier voor niks een burgje in de tuin. Nee, dat valt best mee. Ik heb gisteren toevallig nog een gesprek gehad in een zorgcentrum. Daar doe ik ook vrijwilligerswerk. Ja? Maar in een ander zorgcentrum of ik daar schilderles wil geven aan mensen met Huntington. En daar ga ik over een paar weken mee beginnen. En dit is ervaring dan ook als vrijwilliger met mensen met Huntington? Ja, ik doe het normaal eigenlijk bij een zorgcentrum met mensen met dementie op een gesloten afdeling. En nu kon ik toch nog 's morgens altijd met iemand fietsen, met een duo-fiets. Dat is een eveneens, hè? Ja, nee, even Die zussen steeds meer, hè? Ja, Vind ik zo leuk. ja. En dat is dan immers dementeerd? Dementeerd, ja. Door die Giestig mij fietsen? Ja, die zitten op een gesloten afdeling. En dat doe ik 1 keer in de week. En dan hoef ik eigenlijk ook schilderles aan mensen met de somatiek. Ja. Maar dat zit sinds de corona zit dat al heel lang stil. Dus u zeggen dat ze u nou weer moeten kennen? Ja, nou ja, maar het zit voorlopig nog even stil. Ik heb er gisteren toevallig nog een gesprek over gehad, wanneer dat het weer opgestart wordt. Maar wat leuk eigenlijk, dat vrijwilligerswerk was er dus. Want Ja. dat is ook eigenlijk om een beetje creatief met mensen bezig te zien. Ja, zeker. En dan kun je een beetje helpen. Zo. Als het niet lukt, dan schiet ik wel een helpend handje toe. Ja, dat is hartstikke leuk. Ja, en Ja. wie bent er doorheen gerold? Dat doe ik al vanaf 2012 eigenlijk al. Al bijna 10 jaar zeg maar. Door best ze toen veel gevraagd of hebben ze zich Nee, ik heb aangeboden? mezelf aangemeld. Omdat ik toen toe zat, ik denk, ja, dan heb ik in ieder geval te doen. En toen dacht ik, zal Ja, ik dan eens ga ik in dat een... doen. Ja, dan dacht ik, dan ga ik dat doen. Ja. En wie dukt dus dat in de week? Iedere week, 1 keer in de week. Ja. Voor de mensen die niet weten wat Huntington is, Ja. wat is het? Ja, mensen hebben ik heb het ook gisteren pas gehuurd, maar een aandoening van de hersenen, die hebben natuurlijk een beetje een slechte motoriek. En dat is ook met schilderen wel wat lastig. Je wil er natuurlijk wel eens in 1 keer zo uitschieten met een neer of wat. Ja. Motoriek is niet alles. Dus, maar ja, dat is ook niet erg natuurlijk. Hè. Er zit die vrouw van, stel dat je iets wilt schilderen, dan kun je het ook wel afplekken. Dus stel dat ze uitscheert, hè. Ja. Dat ik dan weer de plekband er weer vanaf kan halen, weet je wel. Dus binnen de linkjeskleuren, dat zal wat lastig gaan voor die mensen, laat ik het zo zeggen. Nou ja, volgens mij ben je ook niet eens de heel Ja. hier binnen de linkers kleurt. Ik heb net nog een schilderij erop gehangen. Welk? Ja, je moet wel kijken. Dit dat heb ik vanaf nog gemaakt. Ja. Dat kleintje, nee. Ja, ik ben die heel horen eigenlijk op het hangen. Alles vol aan het plekken aan. Ik heb een paar weken geleden de deur nog geschilderd. De deur. Sta je dat wel eens stil bij dit? Nee, niet echt. Het creatief denken. Nee, ik maak eigenlijk iedere dag één ding. Serieus? Ja. Ja. Je moet binnen wel even kijken. Ik heb, nou ja, ik moet wel een raad afnemen, maar goed. Ja, hier hinkt dus ook alles voor. Ja? Oh, leuk Ik man. ben de heel morgen aan het doen. Ja. Ja. Dus als iemand bijvoorbeeld wie noemt ze dat? Een paspoort of een buste? Of Ja. Dan moeten ze bij dik zien. Ja, dat kan, hè. Het kan. Hé, die klomp. Of een klompje. Had ik zelf gedaan. Ja, dat klopt de vorm zelf eigenlijk bij een kringloopwinkel heb ik tegengevonden. Maar ik denk, ik ben hier een mozaïek te maken met allemaal kleurige standjes. Maar die hebben ze tegenwoordig bijna niet meer, want iedereen heeft de moren met witte tegels of zo. Ik denk, dan maak ik maar iets met spiegels. Een aantal spiegels kapot gegoed en ik denk, dan ga ik dat maar maken. Als ik iedere dag iets kan maken, Ja. dan ben ik happy. Ja, ik moet toch iedere dag wel wat te doen hebben. Hè? En Ja. alles wat we hier zien, heeft zich gemaakt. Ja. Ik probeer ook iedere keer een andere stijl te doen, iets anders te maken. Weet je wel.
Dan weer met, Ja, dat is duidelijk te zien. ja, dan weer met papier en dan weer met schilderijen, dan weer met inkt, dan weer met verf, dan weer met potlood of weet ik wat. En mooie vrouwen. Ja, alles in die wel. Hey, mooie Ja. vrouwen. Ook ja. Ja, En dat is ook een hele mooie door. welke? Ja, dat altvrouwke. Oh, je mooie vrouw, ja. Ja. Wie is die ontstaan? Nee, die heb ik uit een boek heb ik die nagetekend. Maar nu ben ik heel veel van die schilderijliedjes overal bij de kringloopwinkel aan het halen. Ik zie het. Ja, die kreeg ik dus van een happenkrat. En ja, ik denk ik kan er allemaal aan de mol hangen. Aan de mol hangen. Ja.